Minister holandês encarregado com relação do reino, Ronald Plasterk, acera uma conferência de reino em Simangaki, com referência na pilar na gotasi reino popular no mundo, popular como um estado. Pero, está consciente para señalar com um ponto de princípio abstracto para o que reino está para pé, lo por traduzir de elemento não prático. Elemento não prático para cidadão de reino. Não está hasta familiar com de sua ideia. A conferência de reino na Corsau e Simaki unificar conversação sério, caminha a oportunidade para partner do reino conhecer a intenção mútua e logra progresso do interesse do reino. Em sua apresentação final, o ministro de Relação do Reino a repassar o valor dan importante. Ik heb genoemd de stabiliteit, degelijkheid, integriteit en rechtszekerheid, rechtsstatelijkheid als een aantal van de pilaren die maken dat ons koninkrijk in de wereld gekend wordt als een staat om zaken mee te doen, als een plek waar mensen een goed leven kunnen hebben en natuurlijk ook als een plek waar bedrijven zich kunnen vestigen. Waar maatschappelijke organisaties in vrijheid hun werk kunnen doen. Punto dan di principio que serve também como punto de salida para membros dan di reino ta topa pa papia riba entre outro cooperação a base de respeito mútuo. Pero com o princípio nan aqui ta traduzir de aspecto nan prático para o cidadano. Laat ik dan het hele praktische eruit pakken. Dus nog wel, we zijn begonnen met hele abstracte principes, maar aan het eind van de dag is de vraag, what's in it for us? Wat worden wij als burgers er nou beter van? Een onderwerp waarvan ik me in ieder geval heb voorgenomen om daar de komende tijd ernst mee te maken, is het hele praktische onderwerp van, zou het nou niet goed zijn als we een veerboot konden realiseren tussen de Benedenwindse eilanden, dus tussen Bonaire, Curaçao en Aruba. Dat kunnen we niet besluiten, dat is ook niet aan ons, want uiteindelijk is het natuurlijk een bedrijf wat het zou moeten gaan doen. Maar we kunnen wel proberen daar voorwaarden voor te scheppen en ook in kaart te brengen wat er allemaal nog moet gebeuren. Nou, dat lijkt me iets waar wij graag een bijdrage aan leveren. En dat zeg ik zowel in de rol van minister van Koninkrijksrelaties, denkend over het belang van het Koninkrijk als geheel, maar ook met de pet op van minister natuurlijk verantwoordelijk voor het Caribisch deel van het Koninkrijk in de Benedenwinden, namelijk het eiland Bonaire. O minister que observa assunto nan di reino e a relação entre os componentes da papi de cria e condicionam para serviço comercial de ferry entre islas. E ela mostra bastante entusiasmo com a ideia. É serviço que lo hace grande diferença, segundo Plasterk. En het zou voor mensen enorm veel uitmaken. Natuurlijk kun je, als je zaken te doen hebt op een ander eiland, in een vliegtuig springen en daar naartoe gaan. Maar als je met je familie op familiebezoek wil gaan, of wij spraken er al over, met je sportteam een keer een uitwedstrijd wil spelen, ja, dan spring je niet zomaar op vliegtuig. Dan zou het enorm schelen als je dan kunt doen wat we tussen Noord-Holland en het vasteland van Noord-Holland en Texel ook doen. Nou, mensen gaan op de boot. Dat zou van belang zijn voor de inwoners. Het zou denk ik ook veel uitmaken voor toeristen. Want je vliegt dan naar een van de eilanden en van daaruit kun je vervolgens op elk moment dat je dat wenst naar het volgende eiland met de boot gaan. Het zou voor de economie goed zijn, voor de middenstand, maar sowieso voor het bedrijfsleven. O executivo do gabinete holandesa sugeriu para considerar se tem modelo comercial factível para a ideia de ferry entre islas. Na final do dia, o conceito para melhorar a qualidade de vida de cidadano de reino. Ik licht dat er even uit als een soort pars pro toto, als een deel voor het geheel van een voorbeeld waar we misschien wat kunnen betekenen voor mensen. Maar uiteindelijk natuurlijk een uitwerking van het voornemen wat we hebben om te zorgen dat we het leven van mensen beter maken in het Koninkrijk als geheel. Want daarvoor zitten we uiteindelijk samen in dit Koninkrijksverband. Giovanni Muller, Notizie Noci.